content. Nu Lexie. Nou, vandaag nog had mijn zusje TikTok laten zien over Spider-Man. En ik snap niet hoe dat duizenden likes krijgt. Dus dit zijn TikToks wat mensen leuk vinden. Spider-Man. Number 5, right? Yeah, and with pickles, and can you smush it down real flat? Thanks. You got it, boss. How's your aunt? Yeah, she's alright. Oye, la tía de una italiana que está buenísima. ¿Cómo está tu hija, eh? Get roasted. $10. $10. It's $5. For that comment, $10. Hey, come on, I'm joking. Here's $5. Zag je hoe hij niks uit zijn handen pakt? Geen geld, geen papier. Dat dit duizenden likes krijgt. Knipoog alsjeblieft niet naar me. Number 5, right? Yeah, and with pickles, and can you smush it down real flat? Thanks. You got it, boss. How's your aunt? Yeah, she's alright. Oye, la tía de una italiana que está buenísima. ¿Cómo está tu hija, eh? Ik begrijp niet dat elk TikTok persoon met zijn lippen moet lippen. Want ik kan dat ook. Oké, geef me nu likes. Geef me. $10. It's $5. For that comment, $10. Well, I'm joking. Hij geeft niet eens geld, hij gaat gewoon weg met het voedsel. Geweldig. Number 5, right? Yeah, and with pickles, and can you smush it down real flat? Thanks. Wat ik fijn vind van deze man is dat hij tenminste de moeite doet om ondertiteling bij neer te leggen. Number 5, right? Yeah, and with pickles, and can you smush it down real flat? Thanks. You got it, boss. How's your aunt? Yeah, she's alright. Oye, Dit is het probleem. Het is niet de goede ondertiteling. Let maar op. Neem in ieder geval wel de tijd om te kijken wat je zegt. De vorige man had goed. Maar jij? Number 5, right? Yeah, and Hij ziet eruit als een persoon dat echt heel erg goed jonge vrouwen kan verleiden. En dat ergert mij wel een beetje. Een klein beetje, niet heel erg. with pickles, and can you smush it down real flat? Thanks. You got it, boss. How's your aunt? Yeah, she's alright. Oye, la tía de una italiana que está buenísima. En hier zie je weer iemand die niet de moeite doet om de ondertiteling op te zoeken. Ik bedoel, zo grote moeite is het toch ook weer niet. ¿Cómo está tu hija, eh? $10. $10. It's $5. For that comment, $10. Hey, come on, I'm joking. Here's $5. Ik hoop dat die andere gast kijkt naar zijn video en denkt, had ik maar papier gebruikt. Want zonder papier, dan voelt het gewoon niks. Want ja, geld is papier. Number 5, right? Yeah, and with pickles, and can you smush it down real flat? Thanks. You got it, boss. Ik heb echt nooit random mensen met een tandenstoker een winkel binnen zien lopen. Ik bedoel, een sigaret kan, maar een tandenstoker? Pak dan op zijn minst een echte sigaret en doe alsof het van jou is. Ik bedoel, je hebt vast wel ouders die roken. How's your aunt? Yeah, she's alright. Oye, la tía de una italiana que está buenísima. ¿Cómo está tu hija, eh? $10. $10. It's $5. Waar is de tandenstoker naartoe gegaan? Het zat toch in dat hand dat hij liet zien. For that comment, $10. Hey, come on, I'm joking. Als ik moest toegeven dat mensen dit leuk vinden, dan is het gewoon niet normaal slecht. Ik bedoel, er zijn veel meer mensen die tijd stoppen in dingen editen en echte video's maken dan gewoon een 30 seconden video met voice-over. Ik bedoel, verzin iets origineels. Probeer het eens. Dit is het einde van de video.
Ik heb de hele tijd mijn koptelefoon zitten gebruiken. Dit is allemaal mijn mening, dus je kan het misschien niet met me eens zijn. Of misschien zijn mijn argumenten best wel slecht. Maar dit is mijn mening. Ik heb zo'n gevoel dat nu de outro komt.